burgemeester. Vanmorgen is de gouverneur en u ook prettig ontwaakt. U hebt al in alle vroegte een serenade gehad van de harmonie. Hoe was dat? Ja, dat is een belevenis. En dan ook nog in Vredepeel, in het rustige, pittoreske Vredepeel, waar we op de pastorie hebben overnacht. En dat is inderdaad een sensatie om dan 's morgens om 7:15 de harmonie te horen aankomen. Ja, dat is heel geweldig. Nou, ik vind het altijd gezellig. U weet dat ik zelf, of misschien weet u het niet, maar ik ben zelf ook muzikant. Alhoewel ik nog nooit voor 11:00 met een trombone ergens gesignaleerd, moet ik erbij zeggen. Maar nee, ik vond het echt gezellig. Het was, en ik vond ook opmerkelijk dat zoveel mensen zo vroeg al uit de veren zijn. Vaak nog voordat ze naar school gingen of voordat ze gaan werken. Dus ik heb dat zeer op prijs gesteld. Ja. Gouverneur, het is een rondwandeling door Venray, het is bezoeken aan dorps- en wijkraden, het is gesprekken met diverse vrijwilligers. Wat sprong eruit gisteren? Nou, dat is lastig om te zeggen, omdat het zoveel verschillende indrukken zijn. Dus ik kan niet zeggen dat bijvoorbeeld het gesprek met de ondernemers, dat ik dat weer belangrijker of leuker vond dan dat met de mensen in de kerk, Sint-Petersbanden. We hebben de gouverneur wel in contact laten komen met wijk- en dorpsraden bijvoorbeeld. Met een aantal burgers die vrijwilligerswerk doen. Dus op dat punt hebben we dat wel goed geregeld. Hoe vindt u ons Oda-park? Ja, ik vind het heel mooi. Wat ik apart vind is dat het zo dicht bij het centrum van Venray ligt. En dat het openbaar is, dat iedereen daar zo in kan. Het is echt een pareltje wat je hebt. En ik gun het heel veel mensen om daar ook kennis van te maken. Beelden moet je vaak ook in de natuur zien. En hier gaat op een hele natuurlijke manier, wordt hier modern. De kunst zeer toegankelijk gemaakt. Dat is prima. Ja. Het gaat erom of de gouverneur een beeld heeft gekregen van wat zich in Venray allemaal afspeelt. En we hebben de indruk dat hij daar toch wel van onder de indruk was. Ja. Wat mij ook opvalt is dat mensen trots zijn op deze streek, trots zijn op deze gemeente. Wat er gebeurt, er wordt hard gewerkt. En aan de andere kant zijn ook de saamhorigheid, gemeenschapszin is vind ik opvallend. Dus het zijn allemaal hele leuke en goede dingen die je te zien krijgt. En als ik dan vraag, expres nog een keer zo even prikkelen van wat is dan niet zo goed, dan blijft het toch even stil. Men is toch op de een of andere manier, als je nadenkt, gewoon dingen in Venray, heel veel dingen gaan erg goed.